Wij stellen ons voor Tristan Bangma. Hij is 18 jaar en maakt zijn debuut op de Paralympische Spelen. Maar 3 zilveren medailles op het wereldkampioenschap is het grote doel in Rio van zelfs goud. Daarbij krijgt Tristan help van Teun Mulder die het voorop fietst. Het was me nooit gelukt om solo te fietsen, zeg maar. Want dat kan gewoon niet vanwege mijn zicht, dan gaan er ongelukken gebeuren. Dus gewoon super mooi dat ik op deze manier toch kan doen wat ik heel graag wil en wat echt bij me past en waar ik talent voor heb. Fjouwerelien maakt Tristan de kar van het baanhut fietsen. Dat doet er nou op hoog niveau, dus mooi 3-voudig wereldkampioen Teun Mulder. Hij heeft natuurlijk al heel veel bereikt in zijn sportcarrière en nu met mij samen hopelijk in Rio ook nog iets moois aan vast te plakken. Dat zou natuurlijk super zijn en mooi dat hij heeft natuurlijk heel veel ervaring omdat hij dat met mij kan delen en zo samen beter te worden. Ze worden onstuurd door bondscoach Ilke van der Wal van Holwert. Jonkende wedstrijd op de baan riet Tristan ook 2 wedstrijden op het dik. Toch leidt de prioriteit bij de wedstrijd op de baan. Daar binnen de medaillekansen het grootst. Je moet ook reëel zijn en afgelopen WK's werden we tweede op de kilometer. En dus we moeten kijken als we dat gat kunnen overbruggen. Daar hebben we alles aan gedaan, denken we zelf. En we moeten daar zien wat het oplevert, al het harde trainen. Tristan begint op 11 september op de baan. 14 en 16 september riet er op het dik. Wil je meer weten van Tristan Bangma? Donald Trump of Hillary Clinton? Sven Kramer of Jorrit Bergsma? De Mont Ventoux beklimmen of de Alversterrentocht uitfietsen? Dat is een hele lastige. En dit er wat er kiest uit zulke soorten dilemma's, zoek op omroepfriesland.nl.